Het Centraal Bureau voor Burgerzaken, CBB, werkt aan verbetering van haar dienstverlening. Er wordt onderzoek gedaan door het onderzoeksbureau Door Advisory naar klantgerichte verbeterpunten. Daarnaast volgt het CBB-personeel ook een klantvriendelijkheidstraining. Minister Bronte Sommaharjo van Binnenlandse Zaken gaf aan dat er vaker vanuit de gemeenschap wordt geklaagd over het personeel dat niet klantvriendelijk is. Volgens de bewindsman tracht deze regering verandering hierin te brengen. Vormensverbetering van CBB. Wij gaan een landelijk onderzoek doen, ook onder de bevolking. Wat is er nodig? Wat wilt u zien dat de performance van CBB gaat? U weet, er wordt altijd over CBB gesproken, altijd negatief. Deze regering, Santokki Breuswijk, is vanaf dag 1 voornemens geweest om CBB niet als een stiefkind te behandelen, maar serieus te nemen. Er zijn daar vele voorbeelden van. Ze hebben ons de gelegenheid gegeven om een gedeelte van de inkomsten terug te laten vloeien. En dit onderzoek is ook een voorbeeld daarvan. Anastasia Kanapé-Pokki legde uit dat het ministerie van Binnenlandse Zaken een immense taak heeft met al haar beleidsgebieden. Eén hiervan is de bevolkingsadministratie. Zij benadrukte dat de bevolkingsadministratie een andere aanpak nodig heeft. Er moet een transformatiebeleid uitgestippeld worden, welke moet zorgen voor een vlotter verloop van zaken bij de bevolkingsadministratie. Kanapé-Pokki gaf verder aan dat in het onderzoek de doelgroep van het CBB, de burger dus, centraal staat. Zij wil namelijk weten welke behoeften de samenleving heeft. De prioriteiten van de samenleving zijn van eminent belang. De CBB-topvrouw kijkt uit naar de resultaten van dit onderzoek die als basis zullen dienen voor het transformatiebeleid. Charlene Surudimejo, managing partner van Door Advisory, legt uit hoe het proces van het onderzoek eruit zal zien. Het CBB van de burger en van de stakeholders wil weten wat zijn de kritische behoeften, zodat wij onze dienstverlening kunnen verbeteren. Het zal geschieden eigenlijk op twee fronten. We zullen starten met een extern onderzoek waarbij de samenleving via de online channels hun behoeften kan aangeven ter verbetering van de dienstverlening. Maar tegelijkertijd zullen we ook aan de interne organisatie en met de stakeholders van het CBB, zoals voor diverse instanties, denk daarbij aan ambassades, aan notariële instanties, eigenlijk bedrijven die vaker gebruik maken van CBB-diensten, die zullen we ook spreken om te horen wat behoeven jullie ter verbetering van de dienstverlening. Dus enerzijds zal het gaan om de bevolking, anderzijds zal het gaan om diverse stakeholders van het CBB. Die onderzoeken moeten data geven, moeten informatie geven, zodat het transformatietraject op de juiste manier kan worden ingezet. Want zoals u weet, data is natuurlijk belangrijk om te komen tot de juiste stappen. Dus dat is heel belangrijk. Wat we ook zullen doen tegelijkertijd is dat er ook gekeken zal worden naar de interne processen. Want natuurlijk, de interne organisatie, al horen we van de buitenkant van wat willen ze, dat moet nog steeds gekoppeld zijn aan de verandering van binnen. Dus we moeten vanuit de interne organisatie gaan we ook mee helpen kijken naar hoe verlopen die processen, waar kunnen wachttijden ingekort worden, waar kunnen doorlooptijden vergemakkelijkt worden en die twee moeten dan samengebracht worden.